Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik een hele bijzondere gast aan mijn tafel zitten die heel veel voor onze streek heeft betekend. Welkom, Walter. Wie is Walter van Damme? Mijn naam is Walter van Damme. Ik woon in Hoofdplaat en ik heb 43 jaar voor de Zeeuwse Waterschappen gewerkt. Ik ben begonnen in 1979, eerst bij het Vrije Vastluis. Tot 1999 dan hebben we een fusie gehad van de Zeeuwse Waterschappen. Dus de Hulstrambacht, de Drieambacht en het Vrije Vastluis zijn overgegaan in Waterschap Zeeuw-Vlaanderen in 1999. Walter, als ik het goed begrepen heb in ons gesprek, was jij opzichter. Maar niet alleen opzichter, want het is heel complex wat ik allemaal van jou heb gehoord. Het gaat om wegen, zeewieren en wat dan nog. Maar hoe moet ik dat dan zien? Ik ben begonnen in 1981 in vaste dienst gekomen bij het waterschap. Dan was ik verantwoordelijk in West-Vlaanderen voor de sloten, de wegen en de zeewering. Toen hadden we kleine werkgebiedjes waar we alles zelf deden. Ja, maar de sloten, zeewieringen, vertel er eens iets meer over. Zat je op kantoor, ging je daar naartoe? Hoe moet ik dat zien? We beginnen bij de sloten. Het waterschap die deed dezelfde sloten botemen en de sloten delven, nieuwe sloten aanleggen. Maaiwerk gebeurde door de aannemers die de sloten jaarlijks maaiden. Ja. En dan de wegen, dan had je grindwegen, asfaltwegen en dan hoofdwegen. En de grindwegen die deden we zelf, de grindwegen afstrooien destijds, de putten vullen. En de asfaltwegen werden om zoveel jaar van nieuwe grindlaag voorzien. En de bermen moesten we onderhouden, de bermpaaltjes onderhouden langs de wegen, de borden onderhouden. Daar ben je wel met een grote groep begonnen, hè? Want als opzichter moet je wel een hele club aansturen, toch? Klopt. Ja? Destijds bij het Vrije Vastluis hadden we 23 buitenmannen, 23 polderwerkers die buitenwerk deden voor ons. 23? Ik had er 11, in het andere gebied hadden er 12 dan. Was je dan verantwoordelijk voor heel West-Vlaanderen of Oost-Zeeuws-Vlaanderen of Zeeland? Of hoe moet ik dat zien? Het Vrije Vastluis is West-Vlaanderen. Ja. Is 33.000 hectare groot. Dat was in 2 delen verdeeld. Er waren 2 buitenopzichters die verantwoordelijk waren voor het onderhoud van de wegen, de sloten, de wegen en de kust. Ja, en de wegen, je hebt dan verteld dat die dus door bepaalde inspecties werden nagekeken. Ik wist niet dat het zo opgebouwd was, hoor. Dat je, zeg maar, 3 mensen had die dus inspecteuren zijn, of hoe moet ik dat zien? Ja, vroeger was het anders. Je wordt de wegen gewoon jaarlijks of paar keer per wel iedere maand geïnspecteerd, gewoon vaste rondes. Maar toen hadden we zoveel buitenmensen, die reden hele dagen over de wegen en we werden gewoon constant bijgehouden. En de inspecteur van de wegen en weg, daar had je verteld, er gaat een bepaalde levensduur mee. Staat dat dan ergens genotuleerd? Hoe weet je dat? Hoe krijg je die informatie? Tegenwoordig is het natuurlijk eenvoudig, er was een computer. Tegenwoordig heb ik een computer, maar destijds wanneer ik begon was er nog geen telefoon, nog geen laptop, nog geen iPad. Dan hadden we alles op kaarten. Ik heb trouwens kaarten meegenomen. Ja? Dus alles staat op kaarten en lijsten en alles werd zo bijgehouden. En gemiddeld bijvoorbeeld een asfalt, dat gaat over de sloten alleen maar. Over de sloten? Ja, deze kaart gaat over de sloten, daar zal ik straks wel iets over vertellen. Oké, nou dat vind ik hartstikke interessant. Maar voor de wegen zijn er gewoon kaarten met nummertjes van de wegen en namen. En dat staat op wanneer de weg van nieuwe slijtlaag is voorzien. Okay. Dus dat zijn gewoon nieuwe stegen, wanneer de nieuwe asfalt op is gekomen. En gemiddeld gaat de slijtlaag 8 jaar mee zo'n beetje. 8 jaar? Ja. Nou, dat wist ik dus ook helemaal niet, hoor. Dat na 8 jaar wordt gerepareerd. Wel afhankelijk van de hoeveelheid van het gebruik. En weg waar veel over gereden wordt, had de slijtlaag de ruwheid en dan wordt de weg met sneller terugglad. Oké. Je vertelde, wat gebeurde er in 1999?
Want daar heb je iets van verteld over de fusie. Kan je daar aan de kijkers ook wat over uitleggen? Ik was op zich destijds bij het Vrij van Sluis. In 1999 hebben we een fusie gehad van de Zeeuws-Vlaamse waterschappen. Dus Hulstraambacht, de Drieambacht en het Vrij van Sluis. En dan is toen een nieuw waterschap gekomen, een waterschap Zeeuws-Vlaanderen, toepasselijke naam overigens. Ja. En toen werd de afdeling al opgedeeld. En toen werd ik opzichter voor wegen en zeewering. Oké. En de sloten, dus waterbeheer, de sloten en waterbeheer, dat ging toen apart. Oké, dus dat hoort waterbeheer, dat hoort niet bij jou thuis? Toen niet meer. Toen niet meer? Vanaf 9 tot 99 heb ik waterbeheer gedaan. Was verantwoordelijk voor het onderhoud van de sloten. Oké. Het onderhoud van de sloten, hoe moet ik dat dan zien? Ik ben helemaal een leek. Is dat dan uitgraven of wat hoort daar allemaal bij? Een sloot die moet op diepte gehouden worden, die moet een bepaald profiel hebben. Die moet een bepaald profiel aan water kunnen afvoeren. Er zitten duikers in, die moeten ook een bepaalde grootte hebben. Oké. Een sloot die ieder jaar wordt er sowieso helemaal vrijgemaakt. En nu om de 8 jaar wordt die gemiddeld zo'n beetje gebodemd. Dus dan wordt de bodem terug een beetje terug op diepte gebracht. Oké. En om de 30 jaar, denk ik zo'n beetje, wordt die terug op een sloot wordt steeds kleiner. Door het ploegen van bouwland, vanaf bouwlandkant wordt de kant ingeduwd en wordt de sloot steeds een beetje kleiner. En gemiddeld iedere 30 jaar moet die terug in profiel gebracht worden. En als er nou bijvoorbeeld een ongeval geweest is, iemand die rijdt in een sloot, komen jullie dan ook daar aan te pas? Ja, bijvoorbeeld er komt een auto in de sloot, er komt olie vrij. Oké. Dus de melding wordt gedaan bij de meldkamer. Vervolgens wordt de politie ingeschakeld of de brandweer. En die schakelen dan de waterschap in. Die verantwoordelijk is voor de sloot en voor het schoonmaken van de sloot. Oké. Bijvoorbeeld wanneer de olie in de sloot komt, wordt de olieboom is voorgelegd om de olie gewoon vast te houden en te verwijderen. Ja, nou, jij bent zelf verantwoordelijk, of geweest, voor de zeeweringen. Nou, je hebt me daar wat over verteld, over de zeeweringen. Wat moet ik daarvan voorstellen? Hoe moeten wij dat als kijker zien? De zeeweringen, dus je hebt een primaire kering, dat zijn gewoon de dijken en de duinen. En daarachter ligt nog een regionale kering, of een tweede waterkering. De primaire, dat is gewoon de dijk en de duin zelf, direct aan de zee. Oké. Dat is primair. En je hebt ook de kering daarachter is een tweede waterkering. Ja. Iedere primaire kering heeft nog een tweede waterkering ook. Oké. Dat betekent wanneer een dijk of een duin zou doorbreken, de tweede kering het water moet houden. Oké. Ja, dat is soms denk ik ook wel heel erg link. Als je nou een storm hebt, wat doen jullie dan met een grote storm? Want dan zeggen ze, het waterschap wordt gebeld en we gaan een kijkje nemen. Dan denk je, ja, kijk, wij staan daar helemaal niet meer stil, hè? Hoe dat in zijn werk gaat. Maar jullie hebben een enorme belangrijke taak hier in Zeeland met al dat water. Ja, ik denk dat de dijken en de duin is het belangrijkste van allemaal. Wanneer er geen dijk en duin aanwezig moesten zijn, dan heb je geen sloten of geen wegen nodig ook. Maar wanneer er een grote storm komt, kijken we een beetje vooraf de weersvoorspellingen over wat hoog water is, waar de wind vandaan komt. Voor het noordwestenwind dan heb je meer hoog water en meer golven op de kust. En dan hebben we ook een dijk, wanneer het nodig is, wanneer het te hoog komt, boven een bepaald pijl, hebben we ook een dijkwachtploegjes ingedeeld. Dijkwachtploegjes? Dus langs heel de kust van Zeeuws-Vlaanderen en trouwens door heel Zeeland heb je ploegjes. Iedere 6, 7 kilometer heb je een ploegje van 2 man. Okay. En die moeten dan gewoon overdag of 's nachts, wanneer het hoogwater is, de kust tijdens hoogwater in de gaten houden tijdens de storm dan. Ja, maar ik neem aan, als je dan op de dijk loopt, ik zou niet op de dijk moeten lopen, want ik waai weg. Hoe zit dat dan bij die mensen? Ja, nu heb je best wel veel wegen buitendijks waar je kan komen en wat trappen hier en daar. En op de duin kun je gewoon bovenop rijden. Maar vroeger was het nog een stuk moeilijker, dan had je geen paden buitendijks. Had je geen trappen overal.
Had je een duimpaan, dan gingen we bij zaklampen, s'nachts. Het meeste hoogwater heb je ook altijd s'nachts. Ja. Dan gingen we bij een zaklamp langs de kust om te kijken of er al een stuk bijvoorbeeld weggespoeld was of zou kunnen spoelen. Ja. Maar de meeste schade kun je pas zien bij laag water, bij afgaand tij. Oh, dus... Want dan zit het, bij de storm zit het de hoogwater, de waterstand tot tegen de dijk of tegen de duin, dan zie je niet zoveel. En ook s'nachts niet. Oké. Maar meestal 's morgens, wanneer het dan licht wordt, dan gaan diezelfde ploegjes gaan weer erom op pad. Die ploegje bestaat uit 2 man, uit veiligheid. En die kijken dan wat de schade is. Oké. En nu wordt de schade op dit moment gewoon gemeld bij de telefoon en de iPad. Maar vroeger was dat gewoon naar iemand toe gaan. Of een kantoortje opzoeken of iemand. En vanaf dan een kantoor te bellen dat er schade was. Maar als er nou schade is, wat doen jullie dan? Of stel je voor, als je nou net zo'n geval krijgt als 1953. Ja, dan is het dus wel knijpend. Dan moeten wij niet meer aan denken, hè? Nee. En dan wordt ten eerste meer alle materiaal, zoals basaltsteen, natuursteen, stortsteen, klei. En op dit moment alles in voorraad liggen. In voorraad? Op een opslagterrein. Oké. Dus een opslagterrein hebben we diverse opslagterreinen langs de hele zeewering. Dus wanneer er iets, stel je voor, er wordt een stuk glooien weggeslagen, Ja. dan moet het volgende laag water moeten we zorgen dat dat stuk direct afgestort wordt. Echt gerepareerd wordt. Ja, repareren kan nog niet direct. Nee. Maar basalt terugzetten, dat is intensief, dat duurt veel langer. Maar het gedeelte wat dan weggeslagen is, doen we met zware stortsteen afdekken, dat er onveilig is. Oké. En aan de hand, wanneer de storm voorbij is, wordt dan gerepareerd. Dus alle materialen die echt noodzakelijk zijn om schade te herstellen, die moeten schoon in voorraad liggen. Op terrein, bijvoorbeeld, we hebben hier een terrein aan het Zangetje bijvoorbeeld, aan Breskes. Ja, dat is waar, ja. Ja. Met een terrein, een terrein aan de Grieten, een terrein aan Paal en op al die terreinen hebben we alles in voorraad. Oké. En op de steunpunten hebben we bijvoorbeeld nog zandzakken liggen, in big bags liggen. Wat bedoel je op de steunpunten? De steunpunten zijn punten waar de kantoniers op dit moment in de opzichters samenkomen. Dat zijn gewoon de gebouwen, de loodsen die wij hebben waar alles materiaal ligt. Oké. Alles materiaal. Nu heb je het over kantoniers. Ja, leg me een keer uit. Wat is dat voor? Wie zijn dat? Ja. Vroeger was de naam polderwerker. Oké. Want er waren de werkzaamheden anders. En nu op dit moment heb je kantoniers en die houden meer toezicht op de werk. Vroeger deden wij zelf alles zelf. Maar nu wordt heel veel werk uitbesteed aan de aannemers. Ja. En de kantoniers die houden toezicht op de buitenwerk. Oké. En de opzichter maakt dus, zoals ik dan, Ja. destijds maakt de planning. En de financiële gedeelten. Vroeger was de opzichter was veel buiten. Op dit moment zit de opzichter, die is meer naar binnen toegeschoven, zoals ik. Oké, ja. En je bent volgens mij niet een man die graag binnen zit. Maar ik ben buiten begonnen. Buiten, vertel een keer. Ja. Want dat is ook wel, daar zit je ook voor, hè? Passen voor je vak. In 1989 zag je als opzichter al dagen buiten. Dan moest je bijvoorbeeld dezelfde sloot nog uitzetten. Wanneer de sloot opnieuw verdiept moest worden of verbreed moest worden, deed je zelf het profiel uitzetten. Toen had je nog een meetlint en een meetwieltje. Van die apparaatjes, dat zie je wel een keer. En een waterpastoestel. Ja? Maar nu is de tijd ondertussen zoveel veranderd, tegenwoordig is alles digitaal. Ja. En er komt een speciaal landmeter aan de pas die alles voor ons uitzet. Ja, en die landmeter hebben we het overigens zelf bij het waterschap. Zelf, ja? Ja. Oké. Dat is ook een apart vak. Want je hebt verteld, ik kon alles. Maar tegenwoordig... Ja, dat kan ik dus niet meer. Nee. Ik ben zelf geen landmeter. Nee? Ik kan wel iets uitzetten bij een meetwieltje of een meetlint, maar verder een waterpastoestel. Maar want tegenwoordig een landmeter kan, daar heb je een speciale opleiding voor nodig. Serieus? Het waterschap, daar moet ook altijd voor gestemd worden, of moet, of mag.
wat houdt dat nou precies in? Want ja, tegenwoordig, ik denk dat als je zegt je moet gaan stemmen voor het waterschap, dan denk ik dat de jeugd, de meesten, helemaal niet meer weten wat het inhoudt. Ik denk dat dat voor het waterschap een beetje ver van bedshow is voor sommigen ook. Ja. Ik zit toevallig op een stembureau. Ja? Maar ik zit op een stembureau, ik kom van Hoofdplaat, ik zit op een stembureau in Hoofdplaat. Nu binnenkort erom dan voor de gemeente naartoe, voor de staten. Maar ja, over bestuur, tja, daar kan ik niet veel over zeggen. Nee, maar dat is eigenlijk, ja, als je goed begrijpt, is eigenlijk het waterschap een heel belangrijk iets. Zeker bij ons in Zeeland. En dat jullie heel erg belangrijk werk doen. Want je hebt ook verteld van de wegen, van de sloten. Maar ik heb jou ook verteld dat ik ook wel eens verhalen hoor van mensen die last hebben van ongedierte. Dat hoort ook bij jullie thuis, toch? Ongedierte, muskusratten. Ja. Muskusratten bestrijden dat voor het waterschap buiten. Als je bij de afdeling waterbeheer, bij de afdeling van de sloten, dan is een hele club mensen die gewoon alle sloten afloopt om te kijken of er nog muskusratten zitten. Dat zijn dus geen bruine ratten. Bruine ratten, daar is de gemeente daarom voor verantwoordelijk. Okay, dus dat is echt wel gesplitst dan? Dat... Maar een bruine rat kan je niet vergelijken met een muskusrat. Nee? Een muskusrat is echt een rat die in sloten leeft, die kanten van sloten graaft. Gelukkig niet zoveel in zeedikken graaft. Nee, komt dat. En die op veel groen die een ander voedingspatroon als een bruine rat. Oké. Walter, nu dat het klimaat allemaal aan het veranderen is, heeft dat ook effect op de zeewieringen? Of op jou, kan je daar iets meer van vertellen? Of dat gevolgen hebt voor ons? Zo je het nieuws leest, zou het water de komende jaren wel veel steen door klimaatverandering. Maar wij hebben ook een theeboekjes waar de voorspellingen in staan. Maar ik denk dat je nu nog over millimeters praat. Ja. Maar wat het gaat steeds sneller en sneller overigens. Wat de komende jaren gaat doen qua pijlstijgingen, dat gaat best wel verontrustend zijn voor ons waterschap. Okay. En ook voor ons dus. Ja, dat begrijp ik. En ook voor de kinderen die hierna komen. Ze hebben het gehad over een dijkverhoging in 2060. Ik heb denken dat is nog lang weg, ja. Maar in feite voor zoiets. En dan over een dijkverhoging van 2 meter hoog wederom, dan wordt de dijk wel een 10 tot 15 meter breder. Ja. En dat is op sommige plaatsen moeilijk uitvoerbaar. Ja, op sommige plaatsen hadden er woningen vlak tegen de dijk. Die moeten allemaal onteigend worden. Die moeten allemaal weg, die moeten allemaal onteigend worden. Ja, nou, en waar komt er geld dan vandaan? Van de overheid. En van het waterschap zelf, dus van de eigen land. En ik ben eigen land, u bent eigen land, iedereen is eigen land. Ja, en daarom is het natuurlijk ook... Dus die betaalt eraan. Ja, maar ik denk dat het daarom ook heel erg belangrijk is dat je daarvoor ook stemt. Snap je? Dat daar rekening mee wordt gehouden. Want in de stad ga je minder overstroming krijgen dan wij. Ja. Als ik het zo mag zien. Ja. Vroeger was het waterschap meer voor de bodem. Ja. Maar tegenwoordig is het waterschap nu voor de bodem. Je hebt medegebruik, je hebt recreatie aan de zeewering, je hebt medegebruik, je hebt fietspaden. Dus op dit moment, iedere burger maakt even gebruik van het waterschap. Ja, oké. Vroeger was het meer echt bedoeld voor waterbeheer, voor de sloten. Destijds. In de jaren 50, 60, 70. Dan zat aandacht weer in de sloot, maar tegenwoordig heb je fietspaden, je hebt zeewering, recreatief medegebruik, duinpaden, overgang. Ja. Walter, hebben jullie ook iets te maken met die nieuwe sluizencomplex in Terneuzen? Heb je daar ook een speciale rol in gespeeld? Bij de nieuwe sluis in Terneuzen heb ik niet zoveel mee van doen als waterschap. Dat is daar Rijkswaterstaat. Oké, dus dat is weer een heel andere sport dan. Ja. En wat is het verschil dat tussen het waterschap en Rijkswaterstaat? En je hebt de provincie, die aan de kust is, de provincie, waterschap en Rijkswaterstaat. En bijvoorbeeld de stranden, die zijn eigendom van de provincie Zeeland. Oké. Maar die zijn daarom in gebruik bij de gemeente Sluis.
in dit geval hier. Oh, dat is om het lekker ingewikkeld te maken. Die hebben erfpacht op de stranden. Echt waar? Dus het beheer op de strand zit daarom bij de gemeente. Oh, ja. En de duinen zijn van het waterschap. En de haven Ambrescus van de Fastferry is daarom van de provincie Zeeland. En de sluizen is daarom van Rijkswaterstaat. Zo. Dus voor de burger is het best wel moeilijk om te weten hoe alles in elkaar zit. Hoor. Ja, maar jij bent natuurlijk na 43 jaar er zo ingerold en je bent begonnen met de bloempjes en de kruiden waar je vol passie over vertelde. En ja, de jeugd leert het uit het boekje. Je vertelde mij ook het verschil dat er over ieder, ja, de dijkinspectie, de slootinspectie, ja, vul het maar aan. Jij weet het veel beter dan ik. Ik heb wel goed opgelet, maar vertel eens. Ik heb destijds in 1985 echt verdiept in de inspectie van zeedijken. Een inspectie van vegetatie op dijken. Welke vegetatie op dijken stond, welke grassen er staan, welke kruiden er staan. Dat vind ik wel heel bijzonder. Ja, want ik heb ooit een uitzending gemaakt over Hanke. Die dus begrazing van de dijken deed met haar schapen. Dus, en daar moet je ook wel heel goed... Je kent denk ik dat verhaal wel. Ja, ja. Dat ze vertelde van, goh, de schapen die begrazen alle dijken, noem maar op. Daar wordt dus ook, de begrazing wordt ook door jullie... Ja, Hanke Karman, die trekt met de schaapskudde over de zeedijk. Oh, mooi. In plaats van maaien, had er schaapskudde over. Oké. En een schaapskudde ziet er wel leuk uit. Het zijn veelal overhoeken en puntjes wat moeilijker met de maaimachine te maaien is. Oké. Dus je zet daar een flexienet voor. En dat is een flexienet, is een flexibel net waar je rond een perceel zet. En waar de schapen binnen gerast worden. En ze trekken steeds met zijn schaapskudde rond. En die werken dan in opdracht van het waterschap. Ja. Ik zie een heel mooi boek hier liggen. Kan je daar tot slot nog iets over vertellen? Dit is het rapport van het Vrije van Sluis destijds van 1965. En het geeft aan een plan tot verbetering van de waterbeheersing in westelijk Zeeuw-Vlaanderen. Het is een kaart, maar het plan is daar gemaakt in 1965 voor het aanbrengen van nieuwe sloten en nieuwe kanalen, nieuwe gemalen. En gemalen die zo verdwijnen. En dat geeft ook aan waar de kustversterking zou plaatsvinden. Welke deel als eerste aan bod zou komen. Oké. Dat is nog een kaart die echt met de pen getekend is destijds. Je mag hem ja, hij is wel heel groot, hè? Ja, het is ook een heel mooie kaart. Nou, kan je me even helpen ja, dan? Ik vouw me even door. Dat ben ik echt zo mooi. Zo. Je ziet verschillende kleuren op de kaart. Hier heb je katzand, hier heb je Brescus, hier heb je hoofdplaat en hier heb je de Braakman. Het Vrije van Sluis, waar ik destijds begonnen ben, dat was het vanaf de landsgrens tegen Knokken tot aan de Braakman. En de verschillende kleuren zijn afwateringsgebieden. Afwateringsgebied Katzand, afwateringsgebied Nieuwe Sluis, afwateringsgebied nummer 1 en afwateringsgebied 07. De oude afwateringsgebieden die staan er een beetje ingetekend, maar zo is het plan destijds bedacht en ze worden nog steeds uitgevoerd. Oké, nou. Iedere sloot heeft een nummertje. En die nummers, op dit moment worden die nummers nog steeds gebruikt voor die sloten. Ik vind dat een heel uniek verhaal, Walter. En ik wil jou zeker ook bedanken voor jouw aanwezigheid in de studio om toch iets uit te leggen over het waterschap. En ik wil de kijkers een hele fijne avond wensen en heel veel kijkplezier. En Walter, bedankt en misschien tot de volgende keer. Ik wil ook nog even iets vertellen. Ik ben dan per 1 augustus gestopt bij het waterschap. Ik word best dan regelmatig gebeld door deze heren, omdat iedereen natuurlijk nog niet weet dat ik gestopt ben.
En bij deze wil ik graag gebruik maken om het te vermelden dat ik nu gewoon gestopt ben. Dat vind ik een hele mooie afsluiter. Fijne avond.